Als je meer buitenlandse toeristen naar Friesland helpen willen, dan moet je de bekendheid van Amsterdam daarvan broeken. Dat is de gedachte achter de Amsterdam Lake District Tour. We promoten nu op dit moment Friesland nationaal, maar er is geen buitenlander die al weet waar dat Friesland ligt, dat ze daarheen kennen en hoe mooi het hier is. Dus wij zijn we draaien het om, we maken er Amsterdam Lake District van, want dat is eigenlijk wat Friesland natuurlijk is. En dan kunnen we mooi profiteren van de bekendheid die had Amsterdam al heeft. De tour neemt toeristen in een busreis van 10 uren bij 5 groot erfgoedlocaties deel. In Friesland gaat het dan om de Afsluitdijk, het Waardgebied en het Wouda-Gemaal. Maar het begin en eind van de busreis in Amsterdam is dat een lange dag voor de gemiddelde toerist. Ja, dat kennen alle in één dag en dat willen die toeristen ook in één dag. Want die ben je vaak maar 12, 13 dagen en die willen gewoon een heel soort zien in de dagen dat ze hier binnen. Dus vandaar dat wij besloten hebben om er een vol programma van te maken waarop ze eigenlijk in één dag een heel groot deel van Nederland sjuggen.